Hallo allemaal, welkom terug bij Henkies Papiamento. Vandaag ga ik jullie leren hoe je afscheid kan nemen in het papiaments. We beginnen met ayo. Ayo, wat betekent doei. Te después. Te después. Tot later of tot ziens. Te akiratu. Te akiratu betekent tot straks. Te otro viaja. Te otro viaja. Tot de volgende keer. Te un gis. Te un gis betekent tot zo. Als je ergens in een gezelschap bent en je wil aan het einde van de avond tegen iedereen een fijne avond wensen, kan je zeggen bonochi. Bonochi. Te mayang. Te mayang betekent tot morgen. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Ayo!